Blijven duwen. Hoe was deze? Oh, het is wel oké. Nou, wel oké. Zo, oké. Van de ronde van Hank naar het profpeloton in een half jaar. Dit klinkt als gekkenwerk, toch? Maandenlang heb ik in het geheim keihard gewerkt om te kijken hoe ver ik nog zou kunnen komen. Als ik nu gewoon mijn shirt omhoog doe, dat ik weer denk van, nou, dit is weer fatsoenlijk. Het hele gelul van Josse over bollen van Zwolle, dat kan wel een prullenbak in, hè? Met als doel een plek in het profpeloton. Ik ga even bij mijn team aan te voegen. Nou, jij was bang dat het allemaal uit fout zou zijn zo meteen. Hè? Dat weet ik wel zeker dat dat is. In de vorige aflevering zagen we de eerste stappen van dit avontuur. Misschien nu het moment voor een test te doen van de heuvel. En ik ging langs bij een podotherapeut om nieuwe zoltjes aan te meten. Nu kan ik Parijs-Roubaix wel winnen. Kan ik een goede test afleggen en mijn teamgenoten verbazen tijdens de eerste training? Je ziet het in deze aflevering van Plan Bas. Ben je klaar voor, Bas? Wat is goed, denk je? Wat is goed? 80. 0,5. Een jaar geleden was ik 94. 94. Ah. Ik ga nu 3 testen doen. Eén is gewoon volgens mij rustig en dan gaat hij kijken van wanneer ik zeg maar niet meer in de vetverbranding zit. De tweede test die wordt echt zwaar. Dan wordt volgens mij gewoon 8 minuten beuken. Volgens mij wordt dat zo'n test die stapje omhoog gaat totdat je helemaal doodvalt. En dan de laatste is volgens mij meer voor het herstel. In de eerste test wordt er om de 4 minuten het lactaat gemeten om het omslagpunt te bepalen. We zullen op 150 watt starten. Let's go. Beetje lager, zoals verwacht. Is hij nu omhoog gegaan? Beetje naar omhoog, ja, maar het blijft nog constant. Hij is nu nog op gemak aan het trainen. Gaat nog goed. We moeten natuurlijk een goede test afleveren. Dat is de enige kans die we hebben. En de eerste indruk is ook direct de belangrijkste. Hoe was deze? Oké, ça va? Oh, het is wel oké. Nou, wel oké. Zo, oké. De tweede test is een ramp-test. Tijdens deze test voeren ze getrapte vermogen steeds verder op, totdat je het wattage wat je moet fietsen niet meer kan halen. Elke 30 seconden Ja. zullen we 25 watt toevoegen. Ja. Het best dat je bent, het langste dat het duurt. Ja. Hoe ver komen mensen? Tot 600? Als je 600 doet, dan ben je de beste van mijn renner. En de meeste zitten tussen de 450 en de 500. Ja, ja, 500 is ja. Goed, dat is wel hoog. Het zal zo komen en op het moment dat het zal zo op een plateau komen, is een gebaar dat ik dan niet hoger kan. Door. Blijven duwen. Oké. Blijven fietsen. Weet je wat je verwacht had? Sorry? Lastig inschatten van tevoren als je alleen maar rustige trainingen doet. Ja. Dan in één keer. Is het redelijk oké? Ja, dat was de bedoeling om die 500 te halen. We beginnen op 250 watt. Elke 3 minuten komt er 15 watt bij. In deze test gaat hij op zoek naar verschillende lactaatwaardes, zodat hij uiteindelijk de verschillende vermogenszones waarin je optimaal kan trainen, kan bepalen. Het voelt een beetje alsof je stilstaat voor een stoplicht. En je heel hard hebt gefietst en daarna weer moet beginnen. Ja. 5 seconden. Oké. Hij is nu de uitslagen aan het uitdraaien. Ik ben benieuwd wat het gaat zijn. Maar op zich ben ik wel heel tevreden hoor. Zeg maar, ik ben nu 1,5 maand of een maand ongeveer bezig. En ik probeer en een beetje langzamerhand af te vallen. En de waardes gaan omhoog. Het kan en moet veel beter nog. Maar dat is straks ook als je dan gaat trainen in Spanje, als dat mag. En met die ploeg gaat trainen, dan gaat dat natuurlijk ook weer zo omhoog. Aan de ene kant, het seizoen begint al snel. Maar aan de andere kant ben ik nu een maand bezig en ik heb nog 3 maanden. Uit de test kwam dat de basis omhoog moet en kwam de trainer
met de volgende harde conclusie. Uw baseline van 330 is wel lager dan de gemiddelde van de profs. Ja. Je bent nog 60 watt onder een profploeg. Dat is veel, maar we zullen zien. Was het al goed genoeg om prof te zijn? Nee, dat was het nog niet. Je kan niet zo goed als een prof hier presteren. Als ik vergeleek die zware test, die was behoorlijk goed. Alleen je ziet gewoon qua basis dat het daar nog gewoon echt aan schort. Dus ja, er wordt gewoon veel kilometers maken. En ik ga even Josse bellen. Even op de hoogte brengen van hoe het was gegaan. Ja. Hey Josse, Okay. waar vooral wat nog echt te laag is de basis. Dus het punt zeg maar dat je in je vetverbranding zit. Die ramptest, die was wel echt, zeg maar ook vergeleken wat die andere jongens trappen, die was wel echt goed. Oh, dat is top man. Dus dat was... Dat biedt ook wel potentie. Wel een beetje ook zo'n realisatiemomentje hoor. Dat je realiseert zeg maar hoeveel er nog zeg maar bij moet vergeleken. Ja. Zeg maar, en eerlijk zeg maar, die renners zijn goed, maar dat is nog niet... De toppers. Dat is nog niet eens de topper. Nee. Als ik hard blijf doortrainen, moeten er wel kansen zijn dat ik misschien wedstrijden kan gaan rijden. Ja. Ik wil zelf niet voor Jan Lul meerijden. Gewoon fatsoenlijk. Nee, dat kan niemand leuk. Zeg maar uiteindelijk, en op de deeg, heeft deze test meer zin of minder? Ja, wel veel meer. Ik ben wel echt stappen aan het maken. Die met die zolen was chill en dan nu een goede test. Dat motiveert wel om echt voor die ploegtraining en die stage, dat is nu precies nog ongeveer een maand. Ja, dat is eigenlijk weer gewoon de volgende stap. Omdat die basis te laag is, kom ik gewoon tekort om mee te kunnen. Ja, het is dat. Dan zijn al je suikers eraf en kan je hoge waarden niet onderhouden. Ja. Dankjewel voor vandaag. Ça va? En nu weer 3 uur naar huis. Toen viel de verbinding weg, denk ik. Ja, we zijn België. Hey. Weet je, rond 9, half 10 probeer ik op de fiets te zitten. En dan daarvoor even ontbijten. Oeps. Sorry. Vriendin weer boos. Oeps. Vroeger deed ik dat nog wel eens met bakker krusselie of iets meer ongezonde dingen. Maar nu meestal gewoon kwark met een klein beetje muesli er doorheen. Maar daar heb ik wel veel vooruitgang geboekt. Als ik nu gewoon mijn shirt omhoog doe, dat ik weer denk van nou, dit is weer fatsoenlijk. Dat ik weer broeken aanpas die ik nooit heb aangehad. Morgen gaan wij om 7 uur een Zwift-rit doen. Dus haal die tax uit de schuur, zet hem klaar en dan zien we jullie daar. Er doen nu ongeveer 450, 500 man mee. Misschien kunnen we die 1000 wel halen. Tot morgen, 7 uur op Zwift. Doei doei! Ik heb zo afgesproken met Wilbert om te gaan fietsen. Benen scheren, dat is pas iets wat we gaan doen als we op trainingskamp gaan. Als we straks gaan koersen is dat gewoon elke week feest. Hè? Dan sta je onder de douche weer met je vrouwenmesje. Met je vrouwenmesje te glijden. Zit het niet allemaal heel losjes? Of zit het niet allemaal heel losjes? Of hoort dat zo? Of is het gewoon het zeg maar van het begin van het jaar? Ja, het begin van het jaar opgemeten. Toen waren het allemaal elletjes. Tot je eigen emmertjes zou moeten hebben. Ja, en misschien straks wel eens een keer esjes. Oeh. Voordat Bas in de esjes komt. Ja, dat is wel... dat hele gelul van Josse over bollen van Zwolle, dat kan wel een prullenbak in, hè? Ja. Nee, niet ik wil niet meer wezen. Ja, ik wil... Ik wil iedereen horen! Iedereen! I can't take this anymore. You say we're done, but you still want more. Baby, what I need is you out the door. This time I'm sure, yeah, that you're a bad boy, up to no good. Trying to be a man, but you're stuck in boyhood. Baby, you won't ever treat me the way Ik denk iedereen, heeft hij nog steeds een nummer op? Ja, dat klopt. Als ik een nummer luister, dan luister ik die meestal 8 keer. Of 10, of 20. 30. yeah. I will never cry for you, cry for you, cry for you, cry for you. Oh yeah, oh yeah. What do you expect me to when I'm over you? Can't you tell by the look on my Heb je de test die ik door had gestuurd, heb je die nog een beetje bekeken? Ja, eerst even over dat 3 uurtje trainen. Hè. We hebben een trainingsafspraak en het miezert een beetje. En je haakt alweer af. Nee, ik zei ze er half uur later gaan. Oké, daar kwam mij natuurlijk ook wel goed uit. Maar ja, vandaag 3 uurtjes op het schema. Een duurtraining hè, om die basis steeds breder te krijgen.
En wat bij mij wel lastig is natuurlijk dat ik eigenlijk in december of zo mezelf al een beetje moet bewijzen. Ja. Terwijl ik nog niet weet waarvoor dat is. Ja. Terwijl als je nu al zegt van je kan de koers rijden in maart, zou je het bijvoorbeeld heel anders aanpakken dan dat je nu zegt van ik moet in december al laten zien dat ik oké ben. Linksaf gewoon hè. Hij doet aan padel. Tennis. De laatste tijd voel ik mezelf beter worden. Mijn hartslag wordt steeds lager met dezelfde inspanning. Wat eerst doorrijden was, is nu een rustig rondje aan het worden. Ik merk dus dat het basisniveau omhoog gaat. Het is nog niet goed genoeg, maar ik merk dat er verbetering in zit. We begonnen in de regen. Het zonnetje schijnt. De eerste 1,5 uur zitten wij nou op dat Leeuwenberg op gaan. Jij daar komt. Ja, als je die nog wil afpakken, moet je even naar de Leeuwenberg. Maar als ik in vorm ben, ga ik ook een keer aanvallen, denk ik. Dat is wel het nadeel van de winter. Het is elke keer fiets schoonmaken. Alles in de was, alles vies. Ik ben vanavond laat thuisgekomen. Ik had vandaag 2 trainingprogramma's. Eerst zelf eentje 's ochtends, daarna 's avonds hadden we een taxrit met alle meesterknechten. Kom maar jongen, voor die sprint. Daar begint hij, 20 seconden. Kom aan! Kom aan! Kom aan! Lig onder wat? Holy shit. Zo, deze hebben jullie al verdiend, hè? En ik merk wel dat dat soort dingen echt veel energie kosten. Dan moet je s'avonds nog heen en weer rijden. En sowieso de laatste dagen met de trainingen, die volgen elkaar best wel op. En vooral de lange duurritten. Ik zit vandaag bij een bakketje, want het gaat echt voor geen meter. Sinds dat we zijn begonnen heb ik me nog niet zo slecht gevoeld als vandaag. Ik had vandaag een training op programma met blokjes op de Honkooplaan. Dat is een soort berg hier in de buurt bij ons. En dat ging nog wel, dat ging nog best wel oké. Alleen dat was best wel hard fietsen. En ik was klaar en ik weet niet wat er is gebeurd, maar ik voel me slecht. We hebben even nagekeken en op zich was er niet echt iets geks. Eigenlijk de trainingsblokken die ik moest doen op die heuvel zagen er best wel goed uit. Het kan zijn dat ik te weinig gegeten heb daarvoor. Want je moet als je best wel veel inspant, best wel veel koolhydraten omdat je veel verbrandt. Dus dat zou misschien een reden kunnen zijn en verder gewoon vermoeidheid. Vandaag heb ik na 10 dagen eindelijk mijn eerste echte rustdag dat ik niet hoef te fietsen. Ik heb 10 dagen achter elkaar getraind. Het begint ook wel snel allemaal te komen, want volgende week vrijdag, dus precies over een week, heb ik de eerste training met de ploeg. Morgen is de eerste training met de eerste groepstraining met Bingo, Pauwel, Sauzen, Wallonie, Brussel. En dat is 4 uur rijden vanuit Zwolle. En aangezien morgen de training om 9:30 begon, leek me verstandig om al de dag ervoor naar België te gaan. Dus we gaan nu naar Oudenaarde, zodat we morgen niet om 4 uur 's nachts het bed uit moeten. Dat we een gewone nacht kunnen maken. We zijn in Oudenaarde. Op zoek naar een plekje om te eten vanavond. Eet smakelijk. Dankjewel. We zijn aangekomen bij ons hotelletje, waar we tijdens de Ronde van Vlaanderen vorig jaar ook sliepen. Echt super. We hebben net even gegeten, maar nu nog even de fiets schoonmaken. Snel slapen. En dan zien we jullie morgen voor de eerste ploegtraining. Ik zakte door het bed toch gisteren? Komt deze kamer hier niet heel bekend voor? Ik dacht dat ik veel afgevallen was, maar toch nog niet. Volgens mij is er een veer of zo hoog gekomen. Dus de hele nacht zit er midden in mijn bed een soort van veer van het bed. Vet vaag. Nou ja, kijk hier. Het wordt 2 graden, regen. Dus het gaat een tandje koud worden. Maar je traint nog wel in je eigen tenue mee, of niet? Ik zit ook nog niet officieel bij de ploeg natuurlijk. Tot die tijd is het gewoon Tour Titema kleding. En mocht ik officieel bij de ploeg echt komen, dus dat ik ooit echt wedstrijden mag gaan rijden en dat ik echt ingeschreven sta en alles bij de Wielenbond, bij de UCI, dan is denk ik het moment dat ik ook de kleding van hun krijg. There's no need to complicate things. Let's stick to the basics. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. We zijn in Les Cines. Ik
Ik denk dat Lessines, ik weet niet. We zijn ergens waar het heel lelijk, oh nee, heel Belgisch is. Waals. Ik ga even bij mijn teammaten voegen. Goedemorgen. Bas, hey. Hey Bas. Ik ken niet. Ja goed? Goedemorgen. Alles goed? Hey Christophe. Ja goed. En u? Heb je uw auto niet gezien? Ja, dat is wel We opvallend. moeten jij zien. Ja. Ik moet toch de volgende keer denk ik even een Frans woordenboek meenemen. Nou, jij was bang dat het allemaal in Frans zou zijn zo meteen, hè? Ja, dat weet ik wel zeker dat dat het is. We gaan 124 kilometer rijden met 738 hoogtemeters. Dit is een beetje het hoogteprofiel. En dat lijkt heftiger denk ik dan dat het is. Gewoon duurtraining. Ja. Amuseren. Jee, kom eruit. Het parcours is redelijk gemakkelijk. Er zijn enkele ellingen, maar echt niet moeilijke ellingen. Het is een redelijk vlak parcours hier in de buurt. Het is meer om de renners samen te zitten. Wat een weer man. Voor de rest gaat het op zich best wel goed. Nee, je rijdt veel op kop. Rijdt veel op kop, ja? We rijden veel op kop. Kom door hem. Om direct de eerste train te zeggen van naar achter, dat is ook weer zo wat. Je hebt ook plezier. Mooi weertje, hè? Dit soort momenten kijk ik toch liever wielrennen op tv hoor. Oh, dat is wat is het rijste ding of niet? Ja. Maar hier word ik wel gelukkig van. Lekkere cakejes. Ja, moet je nog extra? Nee. Moet nog afvallen hè. Lekker band, shit. Goh man. Een voorband. Die duurtraining die veranderde in... Ja. Poh. Ja, ik zat er nog bij. Ah, oké. Dat va? Nu achter. Ik had net gisteren nieuwe buitenbanden gestoken. Het is gewoon koers man. Is er niemand dat leuk ging worden, hè, deze serie? Schok man. Hij zei gisteren, ja niks geks, het wordt gewoon een duurtraining. En dan halverwege, ik koers joh. Toen reed ik de eerste keer lek, dus toen moest ik terugkomen net voor een heuvel. Toen reed ik de tweede keer lek. En toen was het de hele tijd koers. Zijn die duurtrainingen altijd zo? Ja, op gemakje. Ja. Gemakkelblok. Ik ben heel benieuwd naar die intervaltrainingen dan. We doen een andere kleren aan en gaan we nog een beetje duurtraining doen. Ja toch? Ga je mee? Ja. Ja? Ik ben echt een paar momenten echt stuk gegaan hoor. Even douchen. Wat plezant gehad hè? Jij dacht trek witte sokken aan? Ik pas het een beetje bij kunnen houden. Ja, jammer van de lekke banden. Hè. Het is eigenlijk meestal als je niet goed bent dat je plat valt. Dus ik zal maar moeten trainen, Bas. Koud. Er ging er een paar keer vol flink gas erop. Oh, nog niet wanneer, grappelijk. Hoe vond je het vandaag? Ja, maar dat was een beetje miserie. Ja, je hebt hier alles gehad. Jij zei, het wordt niks speciaals. Ja, normaal wel. Heb je gezien man? Ja, dat was vandaag de Flandriaan dag. Als ik zeg maar gewoon even hard moet in zo'n waai, dan gaat het op zich wel goed. Maar gewoon inderdaad die basis, daarin merk je bijvoorbeeld ook met zo'n Ludo die de hele tijd, die kan gewoon constant heel hard rijden. Ja, ik heb ook tegen hem gezegd dat Ludo kan echt zo goed blijven rijden op kop. Nu al vergeleken dat die test, dan denk ik alweer een stapje beter. Ja. En ik hoop dat het gewoon een tijdje... Nu gaat het nog snel natuurlijk en dan op een gegeven moment is het met hele kleine stapjes. Elke training maakt je beter. Ja Bas, het is al koud genoeg. We gaan terug naar Zwolle, 4 uur... Ja. Ik heb 4 uur, dat is hier gereden om in de regen te rijden.
Salut. Hey, bedankt. Vorig jaar ging het hier wat moeizamer. Toen was ik 92. Zoals je kan zien ben ik niet de enige die hier aan het voorbereiden is op het wielerseizoen. Ik zat even te flexen. Hola. Blijf je hier wel overeind? Is het 120? 130 denk ik. Zo rot, joh. Moet je hem denken dat we morgen weer moeten. Zal ik eerst de fiets inleveren? Wat moet ik gaan vertellen? Niks. Tot volgende keer.